gedaan. En eigenlijk, je wil het natuurlijk van jezelf weten, maar wij willen het ook weten. Zeker van jullie zij. Vrouw tot ondoorgrondelijke minnaar. Liefste, laatst vroeg ik om een jeugdfoto. Wanneer ik bij jou ben, ken je mij meer. Ik ben het achterloos opengeslagen boek waarin je makkelijk over de regels heen leest. Kind van sterren door buitenaardsen te vondeling gelegd. Mijn komst was heel banaal door het geboortekanaal. Moeder met noten op haar zang en vader die het vlees in meerdere stukken sneed. Met zijn haar, neus, mond, taaiheid en haar scheppingsdrang. Een heel gewoon, ontwricht gezin. Vader als zoon van de grote onbekende die zich postuum als oorlogsheld ontpopte. Kazige koppen, door de wind uitgebeten. Kiekjes van gezapig leven. Ik droom van jouw machtige bestaan dat voor mij hier ver vandaan bestond. Ik denk vergeelde zomers vol stof en zweet, de rode slagvelden. Ik zie uitbottende helden in het blad, een wit verdriet en familie als knoestige takken die zich stram om je vouwen. Aardappeleters en Guernica. Vlammende charme in het avondlicht. Dit is vast niet echt. Jij bent het kunstwerk dat het verbergt. Ja, en je wordt je eigenlijk pas goed bewust van je eigen oorsprong als je wordt geconfronteerd met de ander die een heel andere oorsprong dan jij zelf hebt. Dubbel gespiegeld. Je verwijt mij oer te zijn, de oorsprong die jij zo veracht, van zeevaarders en koloniale heersers. Verdenkt mij van het scheiden van de inboedel, van droge kruiden snuiven en mijn geweten naar de lage landen te hebben verscheept. Om het te wiegen in de hangmat van de degelijkheid, de geveinsde onwetendheid, de behaagzieke superioriteit en de laffe afzijdigheid. Maar ik, tors continenten die voorvaderen nooit betraden. Ik draag de manden vol neergedaald stof. Rol de steen tegen de berg op tot die vanzelf hoekig wordt. Jij zegt het. Dat het land zo plat is omdat geen hemel het wil kussen. Geen wolk het hoeft te sussen omdat de regen alles wegwast. En ik ben het mislukte product van wat vlekkeloos geleden had moeten zijn. Goedertieren domineesland tussen woke en geloof. De vinger eeuwig en altijd geheven in de hoop dat illusies worden doorgeprikt. De stevaste sfeerbederver. Doe maar nuchter, dan droom je al genoeg. Maar ik kan het niet helpen dat de zee aan me trekt en ik de polder soms hoor huilen. Weet dat ook ik hevig kan verlangen naar een bovenkomen uit het moeras. Gloeiend steen, een terp, een noodlanding maken op onbekend terrein. En jou die in mijn spiegel even bekend als vreemd verschijnt. En de laatste is geïnspireerd op een krantenbericht dat ik laatst las. Namelijk dat sinds corona voorbij is, zijn de winkeldiefstallen fors toegenomen. En laatst was er iemand gepakt die voor €200 aan waren uit de HEMA bij zich had. En toen dacht ik bij mezelf van het is nu natuurlijk ook crisis waar mensen weinig hebben. Dus ja, dan
ga je maar uitjatten, denk ik dan. En toen werd ik ook geïnspireerd door, bijna 100 jaar geleden, tijdens de grote depressie in de VS, had je het dievenduo Bonnie en Clyde. Dat was ook, want toen hadden mensen ook heel weinig. Nou, en daar gaat dan, ik heb dan een Hollandse variant daarop geschreven. Polderdroom. Het zit er misschien nog niet in, maar het komt er wellicht ooit uit. Bij gebrek aan ervaring is de pakkans groot. De post-corona-crisis doet lonken naar vrijheid, avontuur en rijkdom. Elke dag de afdankertjes van de voedselbank zit niet in het stappenplan. Je wilt die pot met goud, korrels tot bergen aan de horizon. Online gappen is geen optie nu alle mogelijke kooppaleizen post-coronaal de rode loper voor de optimale klantbeleving uitrollen. Voor honderden euro's aan waren roven bij Hema en Primark met je alarmwerende tassen, jassen en jurken. Als een dief in de nacht, bedwelmd door de adrenaline van de jacht. Brandschattend door het land. Bedelaar van de portemonnee van de bulkende, uitstulpende elite. Outlaw-influencer voor de getroffenen, de afgevloeiden, de dorstigen op zwart zaad. Als postmoderne Bonnie en Clyde komt van je daden op TikTok doen. Je hoopt op een regen van 1000 geweerschoten, een erehaag, zwarte rozen op je graf. Geweldig, dankjewel. Nou, ga daar maar eens even over nadenken. Jullie zei het is pauze.